Welcome, dames en heren. Het is de maand van november. This is the lezing voor de Ram-mensen. Oké, dus wat we zien in je huis Ram is dat sommige van jullie Ram is verliefd op een stiermaak of steenbok person. Nou, deze situatie is dat ik zie some sort of a network connection, communicatie tussen de internet, heel veel liefde, ga in en weer. Daar zie je soms soort van communicatie waar je bent op zoek naar liefde via de internetsite. Dat zien wij komen op voor heel veel van jullie Ram. Is zoiets als jullie Ram wil some sort of a connection met een stier, maak of steenbok. Verdriet is hier en je waterman is emotionally verdriet over een situatie. Sommige van jullie, deze waterman is een vriend of een kennis. Deze waterman is now emotionally in some sort of a emotional rollercoaster. Deze person gaat besloten om te beëindigen some sort of a communicatie met jullie Ram. Omdat deze waterman recognized dat jullie Ram iets klopt niet. En is zoiets als jullie Ram samen met een Leo mastermind een plan. En deze person recognized dat hij of zij wil niet een deel van de plan dat jij en Leo hebben samen in aanraking gekomen om some sort of a plan op te zetten. En het is een situatie waar een waterman besloten some sort of a ending met een Leo en jullie Ram om te doen. Okay? Then we see a tower moment voor de advocaten van een vispersoon. There is some sort of a problematic situatie waar sommige van jullie Ram en een viskreef of scorpion vrouw have some sort of a problema. Een rechtszaak is gespannen tegen je vrouw. Als je vrouw is een viskreef of scorpion. Jullie Ram probeert some sort of a probleem op te lossen, omdat there is a serious consequences. And the advocate voor deze viskreef of scorpion, a tower moment is here, omdat een oplossing komt niet door vanwege dat deze persoon is in veel problemen belandde. In the house of geld in de tweede week zien wij dat mensen recognize dat er stier het betalen. En is een situatie waar jullie Ram is bijgetrokken in een situatie concerning a scorpion. En mensen recognize dat een stier gaf jullie Ram een scorpion reisdocument of some sort of a documentatie. En mensen komen achter wat is gebeurd. Dus een stierperson is nou in heel veel problemen. En deze stierperson kan niet reizen vanwege doordat die zijn betrokken in de vermissing van een scorpion person. Problematic situatie voor heel veel van jullie Ram dat is in some sort of a financial problemen met een scorpion person. Direct to have a vehicle man gepakt. En this is a vehicle man. Sommige van jullie is je man. Sommige van jullie deze person kan je boss of supervisor. Direct heeft deze person gepakt voor een dader wat jullie Ram en deze person hebben uitgehaald. Het heeft iets mee te maken met een situatie dat speelt voor een heel lange tijd. Mensen nou krijgen heel veel informatie en inzicht over wat de weeskalman samen met de maag heeft gedaan. Good news is hier wanneer het komt te werken. Een problematic situatie met sommige van jullie met je ondernemers komt te balance. Some sort of a win met some sort of a rechtszaak waar het heeft mee te maken met ondernemen, work, career. Omdat het is in the 10th house of work and career. Some sort of a problematic situatie is er nou opgelost. Okay? Als we kijken de derde house, derde week zitten wij some sort of a communicatie. Een tweeling is nou zeer verrast. Een tweeling nou recognize dat iets wat hij of zij was gepland met jullie Ram, het gaat niet door. Communicatie van een tweeling gaat aan jullie Ram vertellen
dat de beslissing voor een situatie gaat niet door. Heel veel problematische situaties komen op dat belandt. Sommige van jullie ram in some sort of a rugzak of in bed ziek geworden of gaat ziek worden. Sommige van jullie ram je ouders some sort of a rugzak over de mishandeling of there is it surrounding mishandling voor jullie ram in deze maand. En de rechter is hier twice. De rechter is in de dagelijkse dag. En dat heeft mee te maken met de working van een tweeling en een weeskal. Wat een tweeling en een weeskal heeft gedaan. En deze situatie pakt de leven en heeft invloed op de leven van jullie. The energy from the devil is here, and a huge success omdat there was zoveel geheim. There was zoveel geheim surrounding a groep van mensen. This is in the house van de waterman, and the waterman is recognized that there was some sort of a oneerlijk spelletje that was on the gang. En zoals als de waterman-persoon denkt, ik wil hier niet bij betrokken zijn. A corporation institution is now on to sommige van jullie ramman. There is some sort of a problematic situatie met de family, met een nieuw start. Jullie ramman was op zoek naar een nieuw start voor u en je vrouw. Dat is een crave, maar het is een complexe, problematische situatie dat u zelf heeft gecreëerd. En nou, je bent op zoek naar een oplossing, maar de oplossing komt niet in november. Dan zien wij een situatie, emotie voor een young crave, emotie voor een young scorpion. Nou, deze zijn kinderen waar daar komt nou uit heel veel te weten over een crave en wat een crave heeft gedaan tegen een scorpion. En deze problematische situatie, ik ken conflicts met je kinderen en hun vrienden en kennissen, maar deze is een problematische situatie dat nou is duidelijk geworden wat precies is gebeurd met deze kinderen en waar is de conflict, waar komt de conflict van en wat exact het gebeurt om deze conflicts te creëren. Some sort of a successful moment van Waken's door. The success is for a Stenbock person, want a Stenbock person laat zien dat een Leo, een Leo van een buitenlander Leo, was niet goed bezig. Nou, this is a younger person. Deze jonge person is tussen de leeftijd van 35 en 50. En mensen ook rijk inzichten dat deze young Leo was echt niet goed bezig met iets. En probeer iets te doen. En zoals een Stenbock staan stevig in zijn schoenen en zegt nee, dat gaat niet gebeuren. Dus het is een problematische situatie. Als deze Leo is je kind of een vriend of deze buitenlander Leo is niet goed bezig. En is zoiets als het komt best wel uit in deze maand van november, omdat zoveel informatie is nou boven water gekomen waar de informatie gaat en wordt verbruikt om een oplossing toe een langlopende problemen. Dus Ram, de eerste 2 weken, week 1 en 2, je zit met Pluto, je bent Mars en Pluto. De 2 eerste week is een zware week voor jullie Ram-mensen, omdat de situatie is dat wanneer Pluto en Mars komen samen, dat is een huge busting, dat is zoiets als wat verandering je wil in je leven gaan doen en je wil het niet doen, is zoiets als Pluto en Mars komen binnen en besloten de verandering moet gedaan worden. Verandering is goed, omdat je groeit met verandering. Als we komen naar de derde week laten zien communicatie met justitie, waar mensen recognize that there was some sort of a foul play.
En de foul play is dat mensen in authority, omdat het heeft mee te maken met justitie. Want daar zijn heel veel legalities. Dus je kunt problemen met je kindervader of moeder en probeer het via de rechter te regelen. En de rechter recognized that there was some sort of a false spelling concerning a group of mensen. En dit komt uit in de derde week, omdat de communicatie, het tweeling gaat vertel de waarheid over een situatie. Ik schreef en jullie ram het geholpen voor some sort of a new start and create some sort of a illusionary situatie en gebruik een Leo, about de Leo, om het te doen. Maar er is geen succes hiermee, omdat iemand recognized dat deze persoon is niet goed bezig en stond stevig in zijn schoenen om het later te zien dat deze jong buitenlanders Leo maskereert en doet en zit achter te werken voor jullie ram. Dus er is een situatie waar some sort of a offer dat jullie ram willen creëren voor een Leo. Het gaat niet door vanwege door dat de rechter komt door en recognize de Leo is niet wie hij of zij heeft gezegd dat ze zijn. Dus hier zien wij een Toro, een Steenbok en een Scorpion. En dit is vader-zoon. En communicatie tussen deze vader en zoon leven op dat jullie ram krijgt geen nieuwe start. Jullie ram dat het geholpen voor u en je vrouw. Dat is een crave, some sort of a new start. It's so it says you probeer to communicate met vader en zoon om some sort of informatie te krijgen, maar het is niet gelukt, omdat deze mensen is nou van op de hoogte en recognize dat u bent niet wie je zegt dat je bent. Een weeskalman is kapot. Een weeskal en een waterman is kapot. De rechter staan in. De rechter is in de huis van zijn thuis. De rechter is thuis, dus de rechter gaat een situatie in balance brengen. De rechter is in de zeven huis en de zeven huis vertelt je over een onterecht situatie dat was gebeurd tegen een Scorpion. En de rechter stond stevig in zijn schoenen dat deze problematische situatie wordt opgelost. Dus de rechter nou recognize dat een weeskal en een waterman en een weeskalman het creëer some sort of a illusionary situatie, chaos concerning a Scorpion, om a Leo some sort of a new start te krijgen. En de rechter komt nou keihard op de Leo, omdat de rechter recognize de Leo is niet goed bezig. So it is an imbalance in energy in mensen en wat ze doet. Some sort of a rechtszaak wat een viskreef of Scorpion have creëerd. Mensen recognize the devious spelletje van deze person en how deze vrouw gebruikt een Leo to create some sort of a chaos voor een kind. Dus het is, sommige van jullie hebben situatie met kinderen door de rechter te halen. Waar gaan de kinderen blijven, wie, met wie en wat. En er is zoiets als deze situatie, omdat een waterman is nou op zoek naar een Scorpion. Een waterman is zo verdrietig om te weten wat een stier heeft tegen een Scorpion gedaan. Een waterman nou recognize that some sort of a contractual overeenkomst of a vispersoon, dat een waterman probeer or waterman now recognize that the contractual overeenkomst of some sort of a ondernemerschap of some sort of a documentatie that a visgrave of Scorpion and a stiermaker of Steenbok manipuleer a situatie, want de rechter stept nou in en probeer de situatie in balance om te brengen. Dus het is a serious case, omdat nou mensen recognize that a Leo have masquerade and create some sort of a chaos in a corporation institution. En weet je, een corporation institution houdt niet van dat mensen manipuleren een systeem om chaos te creëren voor ze. Dus
verdriet is here, en de verdriet komt op voor een weeskal en een maakpersoon. En de verdriet is dat een weeskal en een maakpersoon masquerade a corporation institution. En it's as if deze weeskal probeert zichzelf uit te halen en laat een maak even vallen. Oké, dus dat komt best wel op. Dus in je huis, heel veel van jullie ram gaat echt moeten een situatie oplossen met een stiermaak of steenbok. Wat men mensen nou komen achter de samenwerking van de stiermaak of steenbok en een viskreef of scorpion vrouw, wat ze heeft gedaan in het verleden en probeer some soort of oplossing hieruit te halen. Verdriet is hier voor een scorpion person, maar deze scorpion person krijgt best wel een nieuw contractual overeenkomst. Dus ik kan je kind zijn, ik kan een problematische situatie dat jullie ram uit creëren voor een scorpion person, omdat de scorpion person is in de upright positie en de verdriet is nou over vanwege doordat some sort of a new contractual overeenkomst komt voor deze person, some sort of a imbalance van deze person en de informatie wordt gebalanceerd. Communicatie van een tweeling gaat opleveren heel veel dingen over een weeskal en een weeskal wordt gepakt en de weeskal had gecollaboreerd met een groep of mensen om iets te doen dat was niet door de bocht. En jullie ram kunnen samen het gewerkt met de weeskal, maar de weeskal is gepakt. En zo is de weeskal probeer een situatie in balance en eerlijkheid terug te brengen in een situatie. Some sort of a new offer that a crave will gaat niet lukken. Jullie ram en a crave proberen some sort of a new offer to creëren voor een Leo en mensen krijgen inzicht en recognize. Nee, deze Leo heeft gemaskereerd een problematische situatie. Nee, deze persoon moeten uitspelen en work on the issues that ze zelf. Want zoals als jullie ram had gebruikt een Leo om iets te doen dat was niet door de bocht. Deze Leo is nou gepakt en mensen beginnen deze Leo aan te kijken. Zoals waarom zou je dat nou doen, weet je? Dus de quest is in de eerste week, is de energy of de blauw. In de tweede week hebben wij impulsie en in de vierde week hebben wij dat je zit te contemplate a move dat jullie ram heeft gedaan in het verleden dat was niet uitgewerkt. So de quest in de eerste week, jullie is op zoek naar iets. Jullie is op zoek naar iets, jezelf of een oplossing naar een situatie. De tweede week is impassie. Jullie hebben impatient. Zie je de glas, dus de sandglas waar jullie is zoiets als jullie ram wil iets snel oplossen, maar er is geen snel oplossen in een situatie, omdat jullie ram heeft creëerd some sort of a illusionary chaos rond een situatie en dan probeer het nou in balance om te brengen. De derde week waar begin Jupiter en jullie zijn gestuurd door Mars en dit is waarom jullie ram af zo snel beslissing maken, omdat Mars is niet over nadenken, Mars is over snel. En daarom Mars gebruikt de tower. Dus jullie hebben een devastated of dramatic manier om dingen te doen en dat affect een situatie. Dus some informatie komt uit in de derde week van november waar mensen komen achter iets dat was achtergelegen. En mensen komen achter wat is gespeeld. Concentratie, jullie zitten in de vierde weken om na te denken wat je hebt gedaan. De chaos dat je hebt gecreëerd. En mensen zitten na te denken voor zichzelf. Hoe ben ik zo ver gekomen? Jullie hebben de overall energy van een pink. En het is nummer 8, manifestatie.
En het is een situatie omdat jullie ram zijn gedoven en gestuurd en getekend door de planetary aspect van Mars. Je maakt snel beslissingen en soms achteraf recognize je dat de snel beslissing dat je had gemaakt of creëer hebben een effect op heel veel mensen. En nou de universe draait om en zegt, ram mensen even nadenken eerst. Leren om na te denken. En dat is wat deze maand van november is over. Oké, ik hoop dat dit helpt een beetje. Ik moet best wel zeggen, het is niet makkelijk om een ram te zijn, omdat ram je bent gestuurd door de planetary aspect van Mars. Mars is de nummer 16 energy van de Tarak en dat is de energy van de Tower. Dus je denkt niet over dingen, je doet dingen snel. En dan maak je snel beslissingen dat achteraf blijft niet zo een goede beslissing. Oké? Ik hoop dat dit helpt. Namaste, tot volgende keer.